Wat heerlijk wie Beppie vanmiddag die zon heeft laten schijnen. En wat superleuk dat je op Ossoe doodspamt met leuke berichten vanuit die huiskamer. En door leren voor en merk voor dat je het zo ontzettend waardeert. Deze uitzending, maar zeker ook de zon die Beppie vanmiddag in die hartjes van al die leeflui heeft gebracht. Verder zien we in al die berichten dat je alle heuk van de provincie zitten met kijken. Dus dat maakt ons heel blij. Ik ga even spieken, want ik zie van al voorbij komen Kerkroo, Nut, Wouwbach, Merkelbeek, maar ook het noordelijke Roggel en zelfs uit Gelderland kroegen voor de groeten. Dus ik weet niet of dat Limburgers zie die daar wonen, of dat die schick voor toch een ondertiteling met of kunt je op taalkursus. Het zou zomaar kennen. Je kunt hier gauw verder met 4511 met Edwin, dat staat neven mij. Uit Landgraaf, moet ik dan zeggen. Uit welk deel van Landgraaf eigenlijk? Neuenhagen. Ja. Want dat is immer spannend, hè, van welke hoek ze kunt. Ja. Vertel me eens. Ik heb gezocht naar de 4711. Ik vond nog een fles van de oma Zaliger, maar die wordt echt verdampt. Ja. Doe 4511. Ja, haal het me eens. Als ze het toch begrepen. Ja, 4711. Was ooit de bedoeling om de naam te gebruiken. Wordt een beetje moeilijk natuurlijk voor het merk. Daar zou ik problemen mee krijgen. En toen zag een vriend van mij, moest je 4511 gebruiken. 45 staat natuurlijk voor 045. Het netnummer van de KPN, van de Parkstad natuurlijk. 11 natuurlijk het gekke getal. En 4711 ja, is natuurlijk verbonden met Keulen. En daar kunt natuurlijk toch een beetje Oost-Vastelovend vandaan. Zo wie vuur dat in de oostelijke mijnstreek vieren. Dus daar zit die meteen die connectie door in de naam verbonden. Naar dat Kultswater. Precies. Ja. In een van die liedjes hebben ze het over... ja, toch dat ze wel heel erg veel van zichzelf hield. Precies. Wie gaat dat ieder morgen in de spiegel? Ja, luister, mensen niet van zichzelf hield, dan huur het op. Hè. Dat is toch de basis van alles. Want ja, kijk, en wanneer er dan nog op het einde nog een ganz klein beetje ruimte is, dan zijn er ook nog andere uren. Maar dat heb je al lang begrepen, het is natuurlijk wel voor de flauwekul gemaakt. Dat is waar, want de hield ze ook van de lui heen. Absoluut, ja? absoluut. Hield ze ook van de lui heen? Ook. Van de Vastelovend? Absoluut. Hield ze ook een beetje van mij? Ja, misschien. Gingen zeggen. Ja, die teksten, wanneer ik ze goed luister, doe je scher op het randje. En op het randje weet voor de pluk ze de schönste bloemen. Is dat in die gans leven zo op dat randje? Ja, dan zou ze het de bekende en de vriend van mij moeten vragen. Maar ik denk dat ze zich wel erin herkennen. Absoluut. En wat dan? Vertel me eens. Nee, luister, ik vind wel dat in de Vastelovensliedjes toch humor waar meer terug moet komen. En dat probeer ik gikker jaar weer opnieuw te bewerkstelligen. Ja, en wenn dat af en toe gaat sjoerd, dan mag dat best een keer. Moest er niet overheen gaan, maar mag er tegenaan zitten. Dat is wel de bedoeling. Heb ze dan ergens zo geweten, die dich dan terugfleuten? Wie is dat? Nee, het is puur mezelf. Ik schreef teksten ook nooit binnen een huis stond. Ik vind dat knap dat u dat kent. Nee, ik doe daar een paar maanden voor. Ja. En dat kan echt op een afweging van een woordje zie je, dat ik denk van nou, toch eens even kijken voor een ander woordje. Dus juist tot dat punt, dat ze er gingen zeker met Chris. Ja, en precies, de begrip zit. Maar op een bepaald moment zag ik, dit moet het zien je. En daar stond ik er ook volledig achter. Ja. Schön. Wanneer best op die best qua schrijven? Dus zei dat doet het langer, daar ben ik toch wel druk mee bezig. Wanneer ontsteert ze gaat? Begint ze te broeien in de zomer? Of is dat op een nacht? Of op de vakantie? Wie heet dat? Is het gek, wenn ik zag dat ik de meeste inspiratie over de douche krijg? En dat is echt waar. Ik snap dat wel. En dan, ja. Maar daar kan ik niks van zeggen. Ik ga er nu 2 verdig liggen voor volgend jaar. Maar dat kan net zo zie je dat tot in mei, juni gar niks kunt. Dus dan gaat ze uit die douche naar de spiegel? Ja. En de helft van ik zeggen, dan wordt dat liedje, maar ja, dat cirkel is rond. Er moet ergens in de link liggen, dat has gelijk, precies. Ja. Geest als metnemen? Ja. Anders moet hier die uitzending vol. Het is wel heel gezellig. Ja, absoluut. Weg te vertellen. Maar de lui heen, die wachten toch op de muziek, denk ik. Kom voldoen. Waarom is starten? Buur is voor dich. Prima. Lief lui, voor beginnen met Ik houd van mij, met een prachtige aankondiging. Ik te mogen presenteren door meest getalenteerde, niet te evenaren, mie wie gewilde, goed geconserveerde en gewoonweg de allerbeste. Hij is voor u, 411. Ik houd van mij. Ja, kijk niks aan het, maar gelijk aan het begin. Ik ben de fijnste en charmantste die ik ken. Ligt dit aan mij, laat ik mezelf moet mij gaan. En is dat nu de stond ik immer voor me klaar. Ik hoef mezelf voor geld of schmoek niet te beloven. Denk ik aan mij, hult dat de beste bij mij boven. Nog gans niet
zelfgemak. Nu laat mich dich vertellen, daar is de glad bescheid, dat hij een sprekend voorbeeld van perfectie voor dich steht. Ik houd van mich, ik houd van mich, en droom alleen nog van de laag op mijn gezicht. Zonder mijzelf zou ik niet langer kunnen leven, ik zal beslist voor mich mijn leven willen geven. Kijk ik naar mich, dan denk ik wat een lekker stuk. Ik houd van mich bis aan de mond en dan weer terug. Ach luister, hey, ik han aan aandacht niets te klagen. Alleen de volk wil anke nicht der faam nog dragen. Giezige vrouwen raken ram aan mich verslaafd. De meeste lekken zich de vinger bij mij af. Mijn zielig lief is met denkpennen te beschrijven. Groot en te zien dat ik nog zo gewoon kan blijven. Daar werd gezegd, ik ben het putje meer wie werd. Ik ben door vlees geworden, hemel hij op eerd. Ik kom bij menig meertje in de schönste droom voorbij. Mijn passie vult wie winnen in de grootste loterij. Ik houd van mich, ik houd van mich, en droom alleen nog van de laag op mijn gezicht. Zonder mijzelf zou ik niet langer kunnen leven, ik zou beslist voor mich mijn leven willen geven. Kijk ik naar mich, dan denk ik wat een lekker stuk. Ik hou van mich bis aan de mond en dan weer terug. Want ohne mich, daar is mijn leven leeg en niet compleet. Ben met goed met te betalen, ik ben de schikste der besteed. Ik sta zo deks, ach leven schat, wat bist de goed gelukt. Dan lach ik in de spiegel en ik hoop daar ganz verrukt. En dan komt van ja, ik houd van mich. Ach, ik houd zoveel van mich. En droom jekelijk van de schöne lach op mijn gezicht. Zonder mijzelf zou ik gar niet langer kunnen leven. Ik zou zeker weten voor mich mijn ganse leven willen geven. Kijk ik naar mich, dan denk ik, non de jus, wat een lekker stuk. Ik houd van mich bis aan de mond en gans weer terug. Ik houd van mich, ik houd van mich. En droom alleen nog van de laag op mijn gezicht. Zonder mijzelf zou ik niet langer kunnen leven. Ik zou beslist voor mich mijn leven willen geven. Kijk ik naar mich, dan denk ik wat een lekker stuk. Ik houd van mich bis aan de mond en dan weer terug. En is de liefde die ik geef te veel voor mich? Pas dan houd ik misschien een beetje ook van dich. Ja, ik houd van mich, maar ik houd natuurlijk ook van u allen. Want leef lu, wat is het geweldig om toch nog even op de valreep op te trainen dit jaar. Met de afsluiting van de vastelavond. Afsluiting van Gert, wat voor bekend met z'n allen nog gaan het begonnen zijn. Tenminste, ik had dat gevoel niet, maar ik had u gemist. Dus ik vind het hartstikke leuk om vanochtend hey te zien. Maar voorkom het truc, want nu gemond is er wel zoiets, dan zijn we wat door. Maar ik had het gemist. Maar uit het oog is zeker niet uit het hart, want je moet maar denken, ik ben zeker vroeger dat ik het niet vergeten ben. Het volgende liedje. Is het mogelijk, richtig hezen stoor. Het is beter nog wie goed en dicht te zien. Ik kan mijn ogen niet geloven, opeens bist er weer door. En denk aan al die dingen waar als twee. Ja, ik ben voor dat ik dich niet vergeten ben. En dich gelijk nog al die jaren op herken. Want toen zoals vast in mijn gedachten, ben ik maar blijven wachten. En dus voor dat ik dich niet vergeten ben. Alle nee! Ja, da, pam, pam, parada. Wie lang geleden, dat is er niet meer dus bij mij. Het woorden in het vuur bij de schöne
überhaupt nichts mehr von dich. 2 Jahre lang, man, ich will dich noch nicht quitt. Nur wenn ich froh, dass ich dich nicht vergessen bin. Und ich lieg noch all die Jahre noch hacken. Want du sollst fast in mir gedachten, werden noch blieben wachten. Und es froh, dass ich dich nicht vergessen bin. Ja! La, la, pam, pam, pararam, pam, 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 pararam, pam, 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 pararam, pam, pam, pam. Pam, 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 pararam, pam, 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 pararam, pam, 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 pararam, pam, pam, pam. Du fragst en du het wie het nu na al die jaren met me ging. Of ik nog wel eens aan dich han gedacht. Du moest eens weten wat der blik van dich nog immer met mich deed. En der lag. Dus ik ben froh dat ik dich niet vergeten ben. En ik lieg nog al die jaren op herken. Want du sollst vast in mijn gedachten. Ben maar blijven wachten. En dus froh dat ik dich niet vergeten ben. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, pam, pam. Met andere liefdeshand voor alle twee ons eigen tijd gehad. Maar ben wensen dat wilt, wel vuur dich door. Laat mich wel voelen wie het woord daarom. Ik wil het liefste dat voor onze weg weer samen kunnen gaan. En ik ben froh dat ik dich niet vergeten ben. En ik lieg nog al die jaren nog herken. Want du sollst vast in mijn gedachten. Ben nog blijven wachten. En dus froh dat ik dich niet vergeten ben. Ja! Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, pam, pam. En ik ben froh dat ik dich niet vergeten ben. En dich lieg nog al die jaren nog herken. Want du zult vast in mijn gedachten. Ben maar blijven wachten. En dus voordat ik dich niet vergeten ben. De laatste keer! Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, pam, pam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Pam, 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 pararam. Hey! Dankjewel, Leeflu. Ja, en ook ik kom met het laatste liedje, maar voor ons wel niet primeur. Want ik moet heel eerlijk zeggen, dit is het liedje van de vastelavond van dit jaar. Maar ik had het nog nooit gezongen voor publiek. Alleen 1 keer in de studio en 20 keer in de badkamer. Dus wat ik gewoon voor vandaag doe, ja, ik ga voor de eerste keer dit liedje brengen. Wat ik wel alvast wil doen, ik wens je nog een hartstikke schöne vastelavondavond. En wat ik ga gezegd, u van nu gemond, zond van wat terug, samen. En dat duurt niet meer zo lang, dat gaat gaan snel. In de tussentijd, blijf gezond, denk aan uzelf, maar denk ook aan de lui om me heen. En wat ik zag, het gaat gaan snel. Voor dit liedje zingen, toch ging stom dinger in de tussentijd, want daar kreeg ze toch alleen maar zeker met. Dat kunde, daar kreeg ze zeker met. Ja! En goed luisteren, daar kan zomaar het vuurdeel mee doen. Staps geregeld met die ding uit het verkeerde bed. Als het verbouwen werd het snit op de vergunningen gelet. Als jonggezel de laatste keer bestuurde de ganse offen staat. Maar zonderdaags op het stadhoeskunste wel 5 kwartier te laat. Met roergeluid haste gewaterd in de vuurtuin van het bestuur. Of schoemels met de stunnen van een vastelavondsleedconcours. Toen slechts met opzet van die buurluganster kies je boom kapot. Of snapt de vrouw van die basis even stiekem bij de hank. Doch is ze zeker niet, nu laat het zien. Dus mag ik zelf er maar niets mis, trek links de leuk liggende prijs. Toch is ze zeker niet. Nu longen op, al is de show wie de rest. Hoe hast het goed verricht verpest, want hier staat het goed op weg. Van al die kieren, zoals ze niet zwieren. Doe links, dan kom ik gewoon met terecht. En stil zal er chique heer, maar bis wie strook het rechts of recht. Toch is ze zeker niet, nu wacht maar af.
Muziek van 100 meter wiet, al ja, dat giet alleen maar schiet. Ja, jongens. En hoe lust nog goed? Toen eerst de politie zongen bewijs gesnapt. En bij het wonnen schreven haste extra op het gas getrapt. Toen is het ans voor een getrouwdag chocola en een boeket. Maar op het keertje in de bloemen steed, ik houd van de Jeannette. Toen hast de mondloen van die vrouw in het casino opgemak. En in de hoogmis toen het deel van de collecte teruggepakt. Toen schuwt de hash van oma zieliger met auto in de log. Of hast die schoenman gaat voor 50 cent op marktplaats verkocht. Toch is ze zeker niet, nu laat het zien. Dus wacht ik zelf er maar niets mee, strek links de lurkelen in de prijs. Toch is ze zeker niet, je namen op. Alex de schouwer wie de rest, toen has het goed voor dich verpest. Want die staan er het oud op weg. Van al die dieren, zoals we niet leren. Toen dienst toch om, ik gewoon met de weg. En speelt al de chique heer, maar is wie strook de drek zo vecht. Toch is ze zeker niet, nu wacht maar af. Muziek van 100 meter wiet, al ja, dat giet alleen maar strijd. Het is genau dat wat er Adam tegen het Eva had gezag. Wie het met de appel in verleiding had gebracht. De hoest, de chef van het paradies, had ons geleerd dat wat niet maar. Maar doe begeest ons om de val van 7 keer per dag. En dan kunt u jongens stellen. Toch is ze zeker niet, nu laat het zien. Dus mag ik zelf er maar niets wie, strek links de lurk in de prijs. Toch is ze zeker niet, je naam op. Alex de slauwe wie de rest, toen was het groot voor dich verbest. Want die staan er oud op weg. Van al die dieren zal ze niet leren. Doe dienst toch om, ik gewoon met de weg. En speelt al de chique heer, maar wist wie strook de drek zo vecht. Toch is ze zeker niet, nu warmen af. Muziek van 100 meter wiet, al ja, dat giet alleen maar strijd. Weer zich de watse drugs verbrandt, de is de gloren wel gewend. Van was de deest op wisse kaal, maar ik niet alles kans gegaan. Hey! Ja. Nog een fijne vastelavond. Geweldig, dankjewel. Dankjewel. 45, 9 maanden, zag ze. Minder dan nu gemond. Minder dan 9 maanden. Oh, gelukkig, want dan moet we gewoon doorgaan met dit programma. Want niet dat ze dadelijk allemaal over 9 maanden in de kraambed liggen. Want dat moet voor niet aan. Dat zou wel een idee zijn voor een nieuwe tekst. Of Let op. Friek voor dat zeker mee. Dat is er zeker mee. Dat denk ik ook. Goed zo, dames en heren van Zun.